Van harte welkom bij de grote Gulpener Vastelovensfinale. De afgelopen dagen hebben ze bij L1 kunnen genieten van vasteloven door de ganse provincie. Van de boetegoen, de boetezitting tot aan de leegstoet in Beek en van optocht lopen in de zon tot aan springen in de sneeuw. Nu komen we ook deze vastelovend afsluiten hier op de markt in Gulpen. Hier zijn de presentatoren Femke en Geert. Wat geweldig dat er hij zit op dit prachtige Frans Kronenbergplein. En wat ziet je er allemaal weer chic uit! We vinden het geweldig dat je er met zoveel lui zit gekomen en met ons dit feestje te gaan vieren. En natuurlijk willen we ook alle lui toes op de bank van harte welkom heten bij de grote Gulpener Vastelovensfinale. Ja, en dames en heren, we kijken met z'n allen terug op prachtige vastelovensdagen. We zijn samen door weer en wind gegaan. Sneeuw, hagel, regen, we hebben alles gezien. En ik heb juist met de hergod gebeld, ik heb gezegd. Ik wil dat we samen gaan zorgen dat we Limburg nog één keer laten stralen. Dames en heren, hier staan niet zomaar lui neven ons. Hier staat de burgemeester van Gulpen-Wittem en hier staat de directeur van de Brandbeerbrouwerie. En het is een echte eer. Uiteraard is die van de Gulpener Brouwerie. Boe! Kijk, gelukkig, deze man is heel alert. Hij kent zijn functie heel goed. En het is aan u natuurlijk de eer om hier van de Gulpener... daar van de Gulpener Beerbrouwerie hier mag zorgen dat dat masker hier op de ton wordt geplaatst. Ja, want zodra dat masker op die ton gaat, betekent dat dat we hier langzaam kunnen gaan beginnen aan deze afsluiting. Ja, blijft een beetje stevig staan volgens mij wel. Dus dat betekent dat we dadelijk echt nog dat laatste feestje kunnen gaan instarten. Dan aan de eer om even een vraag te beantwoorden. Als mannen ondereen, al die lui die drinken hier bier van de Gulpener Beerbrouwerij. Wie vult dat nu? Wie vult dat nu? Ja, fantastisch. Leef carnavalsvieren. Fantastisch dat gewoon alle windstreken deze kant op gekomen zijn. Plein staat vol, allemaal vrolijke lui. Drink een groot glas bier en geniet ervan vandaag. Ja, en ik ga natuurlijk de eer dat ik de burgemeester neer me heb staan. Ja, en wie vult dat nu om hier in dit prachtige Gulpen al die lui bij elkaar te zien? Ja, ik kan hier alleen maar van genieten en hier heel erg blij van werden. Maar ook vooral een gevoel van trots. Trots dat hier een organisatie met heel veel vrijwilligers dit elk jaar weer voor elkaar krijgt om hier die finale te organiseren op het Frans Kronenbergplein in het hart van het Heuvelland. Dus een blije en een trotse burgemeester, zei hij nervig. Ja, dat kan ik me heel goed voorstellen. Dankjewel. Hey, en dan aan u nog een hele speciale eer. Want hier mag namelijk voor iedereen hier onze allereerste act van deze middag gaan aankondigen. Alsjeblieft. Femke, Geert, dankjewel. Ook voor u een hele fijne avond. De eerste keer best spannend. Komt goed. Geniet ervan. Ja, leef lu, carnavalsvierders. Ik möchte hier de eerste artiest van vanavond aan te kondigen dat spitse afscheid bieden van de grote Gulpener Vastelovensfinale editie 2026. Laat ik horen, geef ze een heel groot applaus. Hier is Springlevend. Goeiemiddag! Hop, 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 hop. Er is op zondagmorgen die dag opgegaan. En de vulsting hart 11 keer overslaan. Er is verstand de taal van het gevul in verstaan. Oh, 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 oh. Er is nog een jaar van binnen een zuidje uitgroeit. Dat door muziek en vriendschap steeds weer blijft. Tot het feest in de boom stevig stuit. Oh, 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 oh. Dan wordt het bonschen hart geraakt. En het ganse zie je kwaad. Alle harten knallen op het. Nu Limburg van het feest graag. Dus als die eigen
Jahr hat geschlafen, der Bruder Thomas schlägt und wacht. Nun alles Fest ist abgeschlossen, genießt das Fleischfrücht in die Stadt. Knallen an uns harte oben, es was der Laden so weer aan. Ja, la, ja, la, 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 ja, la, ja, la, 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 ja, la, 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 la. Stuk confetti veger op de Trommelsveeg. En de feestactivist weegt als zorg van de week. Lucht in volle en nog Polonaise weer leeg. Oh, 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 oh. Is de dankgraanstruikjes wie joekst door het vloer. Zak er af, maar nooit zak zijn mond. Zult de zoeste vroom zich spontaan wieder goed. Oh, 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 oh. Dan wordt het ons geen hartje raak. En het chansen zie je kwaad. Alle handen knallen open, nu Limburg van het vierste graag. Is pas niet een jaar heeft geslapen, we moeder trommel slecht ontwaakt. Nu alles fest is opgesloten, geniet je feestvrucht die ik staat. Knallen al ons harten open, es was de loven ze weer aan. Ja, la, ja, la, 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 ja, ja, la, la, ja, la, ja, la, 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 ja, la, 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 la. Alle harten knallen open, nu Limburg van het vierste graad. Dus pas die een jaar heeft geslopen, met moeder trommel slecht ontwaakt. Nu alles fest is opgesloten, geniet het feestvrucht die ik staat. Knallen al ons harten open, es was de loven ze weer aan. Ja, la, ja, la, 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 ja, la, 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 ja, la, ja, la, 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 ja, la, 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 la. Ongelooflijk om hier in Gulpen weer te mogen zien, maar we gaan dit volgende liedje niet alleen doen, Sianne. Nee, daar hebben we hulp bij Morgen nodig. een goed applaus voor de jeugdprins, de hofnacht en de president. We gaan schonkelen! Kijk de jong met zijn pap de gans schoot. Dit moment aan de thee, dat vergeten ze nooit. Pap heeft net weer pilsjes gehaald. En nu drinken ze samen zijn eerste glas op. En zing maar met, hè. Vasteloven seconden geluk. Oh. Is al wat ik zing, als ik zit op die kruk. Eine blik, eine post, eine lach. Dat is niet genoeg, dan is alles gezag. Dit is waar vastelovende tijd, wat in ons ogen stijgt. Het brengt mich compleet van mijn stuk, een seconde geluk. Rechts, links, rechts. Kijk, dat meisje stond gisteren al hier. Ze verzamelde schluske de mond. Ze vroegen is deze kruk nog vriend. En hoe zing ik vandaag, dat kind helemaal goed. Vasteloven seconde geluk. Is al wat ik zing, als ik zit op deze kruk. Eine blik, eine post, eine lach. Dat is mij genoeg, dat is alles gezag. Dit is voor vastelovende tijd, wat in ons ogen stijgt. Het brengt mij compleet van mijn stuk, een seconde geluk. Als ze nog steeds mogen ze nog meedoen, hè? Klik die wrung, arm in arm en ik ging. Alsof hier nog heel even niks anders bestijdt. Alle schonkelt en danst de kring zing. Een beetje dan even. En zo hel als het gaat. Ik moet zingen! Vasteloven seconde geluk.
Ongelooflijk. Na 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 na. En speciaal voor deze 3 toppers doen we alle heindeloggen. Geef ze dat moment met al die heindeloggen. Vastelovens seconde geluk is al wat ik zeg. Hij zegt dans op deze terug. Eine Blick, eine Post, eine Lach. Dat is niet genoeg, dan is alles gezegd. Dit is zoals de lopende breekt, wat in ons ogen stijgt. Mijn vastelovens kennen we niet meer stuk, door die seconde geluk. High five. En dan gewoon Veer nog even door. Ja? Goed. Of wilt je nog even blijven? Kan ook. Ja, blijf maar Prima, even. hoor. Veer, zullen doorgaan! 1, 2, 3. Veel zullen doorgaan, zodat we niet meer opstaan. Doorgaan, flink vegen op die kist. Doorgaan, en iedereen die wil nog wat vasteloven is. Ik zeg helpen. Waar zijn die handen? Hey, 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 hey. Zingen, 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 zingen. Kom, zingen, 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 zingen. En 3, 2, springen. Ja la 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 la. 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 Doch ik ben even geweest met nog steeds Polonaise en zingt oh, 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 oh. Zelfs die hippe bitch springt nu over mijn bed. En zingt oh, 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 oh. En dan geen mintjes nog te stoppen. Linde schrikt vandaag de nacht. Dus dit laatste rondje duurt de ganse nacht. 1, 2, 3. Dan zullen doorgaan, zodat we niet meer opstaan. Doorgaan, met vegen op die kist. Doorgaan, en iedereen die veel nog wat vasteloven is. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Onze prins en wat schoon parkeert nog even niet gewoon en zingt oh, oh, oh. Iedereen die er was, heeft nog 11 bier het glaas. En zingt oh, oh, oh. Vul die vaten, vul die longen, vastelovend filterdicht. Dus gegarandeerd geen 1 seconde spiet. 1, 2, 3. We zullen doorgaan, totdat we niet meer opstaan. Doorgaan, geen vegen op die kist. Doorgaan, en iedereen die wil door wat vasteloven is. Klanken winnen van ons woorden en ons hart wint van het verstand. Van het zuiden tot het noorden stijgt nu elk vastelovens hart in brand. Schonkelen. Ja la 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 la, ja la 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 la, ja la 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 la. Zingen. Ja la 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 la, ja la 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 la, ja la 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 la. Oh, 1, 2, 3. we zullen doorgaan, totdat we niet meer opstaan.
Dank je, dit wordt springlevend. Dankjewel. Uit de dagen die ze hups met de vastenavond moesten alles holen. Want de vastenavond is als een driedaagsvlieg. En daar weten die mannen van Panningen alles van. Dames en heren, nu hebben ze besloten om te verhuizen naar Gulpen. Dames en heren, hier is voor u de Quante Dikzak. En een hele goeie middag allemaal. Is er een beetje alleen, een blok aan die eigen pijn? Of wordt die kamer dicht te klein? Dan wordt het hier een bier te kieken. Is er een huisje gezocht, maar krijgt ze nooit niks gekocht? Kom met van bij ons is plekje nog. Een man was de boven doet te wieken. Alleen al de witte herpel doet van de zee. Week over hoezen, hoeven de wekker niet te snoezen. Al die handjes samen sterk, zwergen schroeien aan het berg. Met vergelijken steun en doezen. Alles en iedereen met op de wagen. Een vastelovens volksverhoezing voor de boeg. Niks te klagen, we trekken met z'n allen naar de kroeg. Een gratis stukje cultuur, dat is ons tweedaagsavontuur. Of weet ze de ruimte om te leven? Op geen hoef vol met drek of een verborgen gebrek. Er is een goede tapkraan, riddelleg. En dat is iedereen een leven. Alleen al de weg van herpel doet van de zee. Week over hoezen, hoeven de wekker niet te snoezen. Al die handjes samen sterk, zwergen schroeien aan het berg. Met vergelijken steun en toezen. Alles en iedereen met op de wagen. Een vaste lovens volksverhoezing voor de boeg. Niks te klagen, we trekken met z'n allen naar de kroeg. Niet te snoezen, week over hoezen, hoeven de wekker niet te snoezen. Al die handjes samen sterk, smergens groeit aan het berg. Met vergelijken steun en doezen, alles en iedereen met op de wagen. Een vaste lovens volksverhoezing voor de boeg. Niks te klagen, we trekken met z'n allen. Goedemiddag, Gulpen! Hey! Rob. Ja, we gaan nog dansen, jongens. Kom maar. En rijden! Burgers in de dreksbak werden geboren. Tussen bietjes, echte soep en een stevel koren. Die heeft toen die vleugels net gekregen. Dirk van de viel mijn zak, zo met enthousiast gerak. En door de vaste loven werd ontvlegen. Ik ben een tweedaagsvlieg, ik leef alleen met vaste loven. De
vleugens vlug kreeg ik mijn kans. Showde mijn paringsdans en toen hebben wij kriebeltjes gekregen. Ik binnen een driedaags vlieg, ik leef alleen met vaste loven. Tussen goede onderweg, zie ik veel beloven. Dat ze mij niet zien vergeten, want ik krieg over al te drinken en te eten. Ik zoem rond van geluk, dat het mij is gegeven. Met de vaste loven, geen dag te mogen leven. Wat zei je dat toe? Ja, dat moet eerst met zijn. Dat gewoon weer, hè? Burgers tegen 11 uur op de zeeoven vloog ik met mijn meetje door het in van vasteloven. Het geluk was door het kop gestegen. Die stadse riep jong aan de kank, koken me de platte hang en ik was net te laat om weer te vliegen. Maar zo'n driedaags vlieg, ik leefde alleen met vaste loven. Tussen goede onderweg zoek ik veel beloven. Dat ze mij nooit vergeten, want ik kreeg overal te drinken en te eten. Ik zoemde rond van geluk, dat het mij was gegeven met de vaste loven. Ben ik een driedaags vlieg, ik leef alleen met vaste loven. Tussen goede onderweg zie ik veel beloven. Dat ze mij niet zien vergeten, want ik krieg overal te drinken en te eten. Ik zoem rond van geluk, dat het mij is gegeven met de vaste loven. Nee, dat je mogen leven. Hatsé. Ja, dan gaan we naar onze laatste toe. Hè. We gaan even lekker dansen. Doe maar, ja. Zo wat, hè? Ja, Einstein, hè. Einstein zoekt er wel eens neven, met zijn handjes in het hoofd. Natuurwetten hebben het begeven, met de schoonste vrijdag van het jaar. Hij zei, du kriegst nu iets meer energie dansen. Hij zegt, dan is de Einstein heen nou nooit in Limburg geweest. Woe! Als de vaste lovensapparaat begint te draaien, begint de mensenmassa langzaam om te dijen. De ganse meute kunt muiteloos op stal, zonder benzine, zonder gas of zonder stroom. Als de vaste lovensapparaat begint te draaien, hoeft geen zon te schijnen, geen wind te waaien. Het vluchtengine niet, hij kriegt ze gratis en voor niks, eindeloze energie. Newton vond het ongoed absurd, het leek hem een utopie. De aantrekkingskracht die hij opgewekt werd, klopt voor geen meter met zijn theorie. Hij zei dat kind niet, zo heb ik het niet geleerd. Ik zeg dan hier de Newton op het vasteloven gevierd. Als de vastelovensapparaat begint te draaien, begint de mensenmassa langzaam te dijen. De ganse meute kunt buitenloos op stal, zonder benzine, zonder gas of zonder stroom. Als een vastelovensapparaat begint te draaien, hoeft geen zon te schijnen, geen wind te waaien. Het vluchtengine niet, hij kriegt ze gratis en voor niks, eindeloze energie. Hie's even heengestold, hie's inmiddels met getoond. Wacht maar af, dan merkt ze het vanzelf. Hie's even heengestold, hie's inmiddels met getoond. Kies zoek naar energie voor 11. Hie's even heengestold, hie's inmiddels met getoond. Wacht maar af, dan merkt ze het vanzelf. Hie's even heengestold, hie's inmiddels met getoond. Kies zoek naar energie voor 11.
Geweldig, dankjewel mannen. Hey, ik zei het al die vastelavondsvierders, die hebben één ding gemeen. En dat is dat ze allemaal toch wel een beetje loco zijn. Ja, maar zo loco als deze man is er maar één. En het beweert dan zelf ook wel dat there is only one loco loco. Hier is voor u Mr. Loco Loco himself, Jerome Gelissen! Sing maar met mich mit. Loco, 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 kan niet naar bed. Want in de sterren steeds geschreven, die vindt vandaag de schat van die leven. Daarom vraag ik, blijf bij mij vandaag. Leefst denn nicht voor gek als die naar mij langs. Loco, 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 sing maar met mich mit. Loco, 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 kan niet naar bed. Is everybody gonna be happy? Tot zo. Sing maar met mich mit. Loco, loco, ga dan niet naar bed. Loco, loco, even nog geleerd. Loco, loco, weet nu wie het heeft. Loco, loco, de man die hield de wacht in deze sterrennacht. Kom, maak die stapel gek, totdat de zon weer lacht. Oh, loco, loco, Jérôme. Si, si. Amai, geweldig. Wauw, super. Dat komt voor weer. Loco, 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 sing maar met mich mit. Loco, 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 kan niet naar bed. Want in de sterren steeds geschreven, die vindt vandaag de schat van die leven. Daarom vraag ik, blijf bij mij vandaag. Liefst zijn iets voor gek als die naar mij langs. Loco, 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 sing maar met mich mit. Loco, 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 kan niet naar bed. Loco, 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 sing maar met mich mit. Loco, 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 kan niet naar bed. Everybody nog happy? Sing maar met mich mit. Loco, loco, ga dan niet naar bed. Loco, loco, even nog geleerd. Loco, loco, weet nu wie het heeft. Loco, loco, sing maar met mich mit. Loco, loco, ga nog niet naar bed. Loco, loco. Wat ik er zag geweldig om mee te maken optreden. Het is samba-tiet. Je mag lekker gewoon bewegen. Dans met me samba margarita. Dans met me samba margarita. Wat wird dat ritme van die samba? Als die begint, je zich wil leven. Die beste samba koningin. Dans met me samba margarita. Die danst sie so wie niemand anders. Die bläst Padogon zonder Pause. Dans met die samba door de nacht. En je mag bewegen. En terwijl Jerome er nog een feestje van maakt hier in Gulpen, heb ik Ivana al even me staan. Zometeen ook hier op de bühne. Ivana, welkom.
Dank je, heel leuk dat ik hier mocht zijn. Ja, heel goed om dit te zien. Nog heel even terug naar die begin, want er is heel veel gezag en geschreven en gedaan over dit als solo-artiest in het LVK. Wie kijkt ze daar nu zelf op terug? Ja, het was echt fantastisch. De energie van het publiek, maar ook de andere artiesten onderling. Het was echt zo vet om een keer mee te maken. Ja, echt ziek. En dat het veel ging over vrouw zijn en alleen als vrouw zijn, mag ik dat nog gaan doen? Nee, de heren waren heel vriendelijk. We werden echt op handen gedragen. Maar meer vrouwlui zou volgend jaar wel leuk zijn. Ja, dus bij deze alvast een oproep. En nu naar die vastelavond, wie was die? Ja, druk, maar fantastisch. Op iedere plek kennen ze de vastelovens afterparty. En ja, dan kreeg ik echt kippenvel, keer op keer. Ja. En echt durf je weer een wind naar me gaan. Ja, we gaan hem dadelijk weer doen en kijken wie Gulpen erop reageert. Ja, want de Gulpen is goed gevuld op dit moment. We hebben de bussen al klaarstaan, want de afterparty die is hu. Toch? Die is zo meteen. Ja, zeker. De afterparty is een broedje natuurlijk. Hè? Die ligt toest. Ja, zeker. We mogen allemaal. Zeker. Maar dan gaan we eerst hier genieten en dan zien we ons straks. Deal, deal. Dankjewel. Ivana, veel plezier en een hele schoene vastelavond nog even. Dankjewel. Dat werd die Samba Margarita. Wat werd dat ritme van die samba? Als die begint, gaat zich wel leven. Die is een samba-koningin. Die hat iedereen jaloers gemaakt. Ieder wil die dansen zien. Daar is niemand die nog stil blijft staan. Die Griezes nog eens kan zien, dat wordt die Samba Margarita. Wat werd dat ritme van die samba? Als die begint, gaat zich wel leven. Die is een samba-koningin. Dat wordt die Samba Margarita. Die danst zich zo wie niemand anders. Die blijft maar doorgaan zonder pauze. Dat werd die samba door de nacht. Geniet nog even van vastelavond van carnaval. Ik zing voor u Limburg kleurt roetgeel groen. Daarover. Limburg kleurt roetgeel groen met carnaval. In Edelstad en Deuren werd maar wieder bal. Limburg kleurt roetgeel groen met carnaval. En dat zal altijd wel zo blijven carnaval. Van eerste tot de molkerij, daar komt die chique tijd. En ook in Belgisch Limburg willen ze die tijd niet kwijt. Het is weer carnaval, dat is overal. Limburg kleurt roetgeel met carnaval. In Edelstad en Deuren ben nog wieder bal. Limburg kleurt roetgeel met carnaval. En dat zal altijd wel zo blijven carnaval. Limburg kleurt roetgeel met carnaval. In Edelstad en Deuren ben nog wieder bal. Limburg kleurt roetgeel met carnaval. En dat zal altijd wel zo blijven carnaval. Het bekske kind weer uit de kasten schwingt, die gaat weer op. We komen rijden rond de gang, we komen niet wie stop. Het is weer carnaval, dat is de overal. Limburg kleurt roetgeel met carnaval. In Edelstad en Deuren ben nog wieder bal. Limburg kleurt roetgeel met carnaval. En dat zal altijd wel zo blijven carnaval. Limburg kleurt roetgeel met carnaval. In Edelstad en Deuren ben nog wieder bal. Limburg kleurt roetgeel met carnaval. En dat zal altijd wel zo blijven carnaval. We zien daar met geboren en dat deed dus toch zo goed. Van jong tot oud en klein tot goed, het blijft toch in het bloed. Het is weer carnaval, dat is de overal. Limburg kleurt roetgeel met carnaval. In Edelstad en Deuren ben nog wieder bal. Limburg kleurt roetgeel
En dat zal altijd wel zo blijven, carnaval. Limburg kleurt roet gegooid met carnaval. In ieder stad en deur en naar Biederwal. Limburg kleurt roet gegooid met carnaval. En dat zal altijd wel zo blijven, carnaval. En dat zal altijd wel zo blijven. Limburg kleurt roet gegooid met carnaval. Fijne Vastelavond en goed lief te doen. Dankjewel. Dames en heren, de sfeer is al helemaal loco. En er moeten de volgende artiesten nog komen. Ze is hel aan de weg aan het timmeren. Ze won het Parkstad Leedjesconcours. Daarneven was ze een van de winnige vrolu die ook een plek in de finale van het LVK wist te bemachtigen. Dames en heren, hier is voor u Ivana. Is het dinsdag al laat en het allerlaatste vaart is graag liggen en de lampen gaan aan. Giegans Limburg in sport is weer koper en joh, de kastelein rijdt de stop op een kraan. Maar als zuinig hart wil bier, dus we gaan nog niet naar huis. Kom dan plek voor Tieter bij mij thuis. Geef een vaste lovers afterparty, geen mens wil nu al gaan. Want hier in Limburg begint het pas wanneer het lied gedaan. Kom naar de vaste lovers afterparty, anders wacht straks een jaar. Trek die gordijnen toe, deze bak geluk, dat is nog lang niet klaar. Heb zo'n nachtschiet gedraaid tot de kroegdeur verslijt en op baan van die pegels te roep. Jo, dan gooit heel geheid, wo het feest weer geit, want onze vierdrang die krieg ze niet goed. Het filmprogramma van de kater, het onze hartekreet gehuurd en stopt niet voor de zon door de gordijnen ruurt. Geef een vaste lovers afterparty, geen mens wil nu al gaan, want hier in Limburg begint het pas wanneer het lied gedaan. Kom naar de vaste lovers afterparty, anders wacht voor straks een jaar. Trek die gordijnen toe, deze bak geluk, dat is nog lang niet klaar. En als de avond straks voorbij is, want er deed het dan nog toch, geef ik een afterparty. Want van vastelovend kreeg veel nooit genoeg. Nee, nooit genoeg. Geef een vastelovens afterparty, geen liedje wil nu al gaan. Want hier in Limburg begint het pas wanneer het lied gedaan. Kom naar de vastelovens afterparty, anders wacht er straks een jaar. Trek die gordijnen toe, deze bak geluk, dat is nog lang. Geef een vastelovens afterparty, geen mens wil nu al gaan. Want hier in Limburg begint het pas wanneer het lied gedaan. Kom naar de vastelovens afterparty, anders wacht er straks een jaar. Trek die gordijnen toe, deze bak geluk, dat is nog lang niet klaar. Goeie, wat is het middagoven allemaal? We gaan zoeken! Colleen Snoeren! Mijn jeske dat lijkt juist weer altijd weer kloort. Terwijl een gevoel in mijn hart is weer hier. En juist weer elk jaar dan zich heel de nacht door. Alleen dich bist er nu niet meer bij. En ik zie die geschminkte gezicht. In gedachten danst ich hier met mij. De vaste lovend en de goede zich. Maar ooit boos ik en dans weer met hij. Want weer vieren
hier nog het gas. De wagens die trekken massaal weer voorbij. Alles vreugd zo nog nu langs de kant. Nu vastelovend weer door is en de lach is weer hier. Zo weer wie al die 3 dagen hand in hand. Maar één hand zit er nu niet meer bij. Want eindplaatjes nu leeg aan ons zien. Vastelovend is anders nu hier. Maar ooit veel weer ons samen weer vrij. Want veel vieren ooit, veel vieren ooit weer vastelovend. Veel vieren ooit weer carnaval. Aan de baardoorgang tot boven, weer dan sjonkelen samen het gas. En tot aan ooit, ja tot aan ooit, geef ik hier nog het gas. En ik stond op deze kruk, naar Loedijn van geluk, want ik doe het hartstikke bij ons best. Ik heb mijn ogen gesloten, want ik koes het niet laten, omdat ik tegen elke steeds opnieuw mee. Meer veel vieren ooit, veel vastelovend. Veel vieren ooit, veel carnaval. Aan de baardoorgang tot boven, weer dan sjonkelen samen het gas. En tot aan ooit, ja tot aan ooit, geef ik hier nog het gas. En tot aan ooit, ja tot aan ooit, geef ik hier nog het gas. Oké, het volgende liedje. De Limburgse medley. Voor een beetje dan. Jordaan riekt weer de curry uit die fles. Polonaise op de beat van het orkest. En de frietwagel maakt van alles klaar. Het wild is maar groter en maar gekker in een jaar. En dan riekt weer de curry uit die fles. Polonaise op de beat van het orkest. En de frietwagel maakt van alles klaar. Het wild is maar groter en maar gekker in een jaar. En dan riekt weer de curry uit die fles. Het is een kwestie van geduld, rustig wachten op de dag. Dat heel Holland Limburgs hult, dat heel Holland Limburgs hult. Ik zeg hey. Het is een kwestie van geduld, rustig wachten op de dag. Dat heel Holland Limburgs hult, dat heel Holland Limburgs hult. Ik weet het nog goed, toen een meid leren kennen. Ze mocht mich heel graag, maar niet haar vriendinnen. In een picknick bedag, in mijn hertje te winnen. Dit doet de rest maar bespaar, die moet zij in mijn oor. Ik weet het nog goed, toen een meid leren kennen. Ze mocht mich heel graag, maar niet haar vriendinnen. In een picknick bedag, in mijn hertje te winnen. Denk op de rest maar bespaar, kriebel zij in mijn oor.
Ik weet het nog goed, zo'n meid leren kennen. Ze mocht mich heel gern, maar met haar vriendinnen. Een picknick bedacht, om haar hertje te winnen. Denk toch de rest maar een sport, kriebels zijn we nog. Wow, zien die handjes, ik ben ze kwijt. Ze zoekte gisteren in de tas, even schep me gefles. Hoe zijn die handjes, ik ben ze kwijt. Gisteren is genoeg, dus het leven laten. Dus hoe zijn die handjes, ik ben ze kwijt. Maar heel misschien zoek ik het wel te weet. Ik wou eens zo bissig goed opstaan, dat ze bleven hangen in de zaal. Ik wou eens zo bissig goed opstaan, dat ze bleven hangen in de zaal. Dat was voor ik Ivana! Ivana, wie kijkt ze nu eigenlijk terug op dat afgelopen seizoen? Ja, het wordt heel speciaal. Ik ga je nooit verwachten. Deel 1 van de grote Gulpener vastelovensfinale. Maar dat betekent ook dat er nog een deel 2 komt en een deel 3. Dus laat die afwesstand tot morgen. Zometeen zijn hier nog te knuppelen. Onder andere Frans Teunens komt nog. Dus blijf kijken. Tot zo. En dan nog een PLK. Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Wheeler.
Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Wheeler. Welkom terug hier op de markt in Gulpen. Het begint een klein beetje te regenen, maar we zijn dit van zoeker. Dus we gaan nu terug met feesten, onder andere met de knuppelen. Nu, hier op de markt. Dat is toch jammer. De volgende artiesten, die weten het immer beter. Als Emes het weer kan voorspellen, zijn het deze mannen wel. Dames en heren, hier is voor u de knuppelen. Hey, knuppelen. Ik weet het, maar ze werd het beter. Zie is het en alles beter weten. Wat Emes werd zien. Is een slumrie. En ze gaan botsen, zegt ze dat ik niks ken. Ik houd de zuiger niet goed vast, nog te verschut lig op de kast. Als ik het zeggen wil, zegt ze houd dicht stil. Dus leg ik alles maar weer in, omdat ik echt niet ben ken. Ik weet het, mens werd het beter. Zie is en alles beter weten. En ik knuppel vunse megas van kerstdag schuif ik er aan de keind. Ik weet het, mens werd het beter. Zie is en alles beter weten. Wat nemens werd het zien. Het is een slumrie. Is een kapitein, zie heeft een hart van steen. Innere weg niks wel vergis, ik wou dat ene stad in Zwits. In huizen zie de baas, doch hun zie volle gas. Wat ik zeg dat raakt eind nog wel, ze vindt dat maar stom en kal. Ik weet het, mens werd het beter. Zie is en alles beter weten. En ik knuppel vunse megas van kerstdag schuif ik er aan de keind. Ik weet het, mens werd het beter. Zie is en alles beter weten. Want nemens werd zien. Dit is een slumrie. Ik weet het, maar ze werd het beter. Zie is en alles beter weten. En ik knuppel vunse megas van kerstdag schuif ik er aan de keind. Ik weet het, maar ze werd het beter. Zie is en alles beter weten. Want nemens werd zien. Het is een slumrie. Want nemens werd zien. Is een slumrie. Gaan we schoekelen? Allee, pak eens in de naam, gaan we schoekelen met geluk moesten plukken. En geluk moesten plukken, dat geeft toch wel lukken. En als je soms pakt, is geluk niet wie pakt. De dobberman Pinscher, die is van mijn vrouw. Dat dier is kwad en is hartstikke trouw. Maar één ding vind ik niet zo fijn. Als ik langskom snappen mijn pijn. Ik hou en ik ken niet zo goed opgelet. Toen kroop ik kan s'nachts wie de zwamman in bed. Mijn vrouw riep ik heb het gehad. En heeft lief de hond aangezet. Geluk moesten plukken, dat geeft toch wel lukken. En als ze soms pakt, is geluk niet wie pakt. Geluk moesten plukken, dat geeft toch wel lukken. En als ze soms pakt, is geluk niet wie pakt. Ik ben een
een richtige gokkampioen. En won met een staatslot in 7 miljoen. Wat heb ik dan nog flink gebaald? Mijn lot dat wordt nog niet betaald. Om zelf te koken ben ik niet gewend. Het eten mislukt en het huis afgebrand. Mijn vrouw die vond dat niet zo fijn. Nu zijn we niet langer bijeen. Geluk moest het lukken, dat ging toch wel lukken. En het ze soms dacht, is geluk niet wie het mag. Geluk moest het lukken, dat ging toch wel lukken. En het ze soms dacht, is geluk niet wie het mag. Geluk moest het lukken, dat ging toch wel lukken. En als ze soms dacht, is geluk niet wie het mag. Geluk moest het lukken, dat ging toch wel lukken. En als ze soms dacht, is geluk niet wie het mag. Geluk moest het lukken, dat ging toch wel lukken. En als ze soms dacht, is geluk niet wie het mag. Geluk moest het lukken, dat ging toch wel lukken. En als ze soms dacht, is geluk niet wie het mag. Dankjewel, wat kijk je een geweldig Polonaise hier. Dan gaan we kijken of we nog een Polonaise aan de gang krijgen. Met Willy Willy. Oké. Ja, dat is Willy Willy met zijn Willy Willy. Wat is de Willy braaf? Ja, dat is Willy Willy met zijn Willy Willy. En de vult alleen, dus wordt maar op en af. De Willy, de wordt jorig, hij wordt al 7 jaar. En midden in de kamer stonden de cadeautjes klaar. Toch wies toen nog een fietsje met wieltjes aan de zee. En als ik dan nog boete keek, kon Willy weer voorbij. Ja, dat is Willy Willy met zijn Willy Willy. Wat is de Willy braaf? Ja, dat is Willy Willy met zijn Willy Willy. En hij vult alleen de strop maar op en af. Ja, dat is Willy Willy met zijn Willy Willy. Wat is de Willy braaf? Ja, dat is Willy Willy met zijn Willy Willy. En hij vult alleen de strop maar op en af. De Willy was al 8 jaar, hij was nog immer braaf. En toen zag zijn pap nog gewoon die wieltjes te vanaf. De Willy koos van buiken, waar je helemaal niet blij. Maar als ik dan op boete keek, kon Willy weer voorbij. Ja, dat is Willy Willy met zijn Willy Willy. Wat is de Willy braaf? Ja, dat is Willy Willy met zijn Willy Willy. En hij vult alleen de strop maar op en af. Ja, dat is Willy Willy met zijn Willy Willy. Wat is de Willy braaf? Ja, dat is Willy Willy met zijn Willy Willy. En hij vult alleen de strop maar op en af. De Willy wordt al 80, het ging niet meer zo goed. Hij koos niet meer goed fietsen en moest altijd te voet. Toen kreeg je een rolstoel, de leverbatterie. En als ik dan naar boete keek, kon Willy weer voorbij. Ja, dat is Willy Willy met zijn Willy Willy. Wat is de Willy braaf? Ja, dat is Willy Willy met zijn Willy Willy. En hij vult alleen de strop maar op en af.
volgende zangeres had afgelopen september op grootse wijze haar 20-jarig zangjubileum mogen vieren. Als kleine meid begon ze ooit in de zoepkoel en nu, na al die jaren, straalt ze nog immer even veel. Hier is speciaal voor u Kelly van de Limp. Zo, Gulpen! Hey, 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 hey! Hola-di-o, hola-di-o. La-di-la-di-la-di-la-di-o. Hola-di-o, hola-di-o. We poesie, we visie. Veel zeven, want die bie. La-di-la-di-la-di-la-di-o. Hola-di-o, hola-di-o. La-di-la-di-la-di-la-di-o. Hola-di-o, hola-di-o. Terwijl Kelly Gulpen Wermhild kan ik nog even bij met Bjorn van Berkel. Zometeen Achie op de bühne. Welkom Bjorn. Ja, fantastisch hè, wat een sfeertje. Hè? Weer uniek om hier weer te mogen zien op de dinsdagavond in Gulpen. Fantastisch. Ja, de gezelligste plek om te zien, kan ik wel zeggen. Wat wordt nu een ander hoogtepunt voor dich deze vastelavond? Ja, we hebben meerdere, we hebben het net al kort over gehad, kennen Robbie, maar vooral ik ook. Ja, weer hoogtepunten. Vooral de pleinfeesten wat we gezien hebben dit jaar. Wie de mensen er zin in hebben, wie de vastelavond gevierd wordt, wie de mensen er goed zitten. Gewoon fantastisch. Ja, dus hij is net Ken en Robbie. Zometeen ook bieden op de bühne. Het ging er even over dat je met je drieën weer zou gaan. Ja, we zijn dit jaar begonnen, samengebracht in Venlo om als nieuwe act in Limburg acte te present te gaan geven. Ja, helaas, gaandeweg het seizoen kwam toch de keuze vanuit Ken en Robbie zelf dat ze gaan stoppen. Dus ja, Robbie en ik blijven over, maar ja, we gaan kijken wat we gaan doen het komende seizoen. Dat weet je nog niet? Nee, dat komen we echt nooit deze dag. Als we hoe het feestje eruit zien, komen we de kaart op tafel leggen voor ons allen. En ja, ik heb 15 jaar op Jan van Berkel gedaan. Dat kijk de komende 15 jaar ook nog gaan doen. Ja, dus dit is sowieso durk, maar het zou ook zomaar kunnen zijn dat nu de audities binnenstromen van hé, ik ben het derde lid voor u. Ja, weet je wel wat er allemaal gaat gebeuren. Nou, voor ons is het echt nog onbekend. Voor mij is het bekend, ik ga door. Ik zal never nooit stoppen. Ik vind het gewoon te leuk om dit te mogen doen. Dat voorrecht te mogen hebben. En wat er verder gebeurt, dan komen we weer gaan kijken wat mensen voor ons in petto hebben. Misschien nog wel leuk dat dat zo'n grote verrassing is wat het gaat worden. Ja, dat vind ik soms ook wel lastig, dat ik niet weet wat ik ga doen. Ik weet wat ik ga doen, maar ik weet niet wat we gaan doen. Let voor wat 4 afspreken, wat je ook gaat doen, met 2 man, alleen of met 3. Dan komt in ieder geval een gigantische vastelavondshit 2027 uit. Zullen we dat afspreken? Toch ongeveer. Veel plezier zometeen. Dankjewel hè. Altijd met dich. Daar gaan we! Hey, hey, hey. Zie ik de foto's van vroeger terug, zeg ik des te meer, dit is puur geluk. Zing ik met dich en wil dit iedere dag, blijft toen nog het moment en til nu al af. Altijd met dich, hier ben ik liever gewoon, hier ben ik geboren en niet weg te slaan. Altijd met dich en wat nodig niet was, altijd met dich, door is alles met begost. Van kleins af aan is er altijd met geraakt, dat is wat dit gevoel zo bijzonder maakt. Altijd met dich.
Dan gaan we. Stemming brengen we. Daarom zingen we. Schud nog maar een zender in. Hoe zijn die handjes? Hey, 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 hey. Langzaam komt de zwemmeester, ja, wie heeft de zonnezin. Weer doen gewoon weg wat voor mijne dat voor ons te doen. Zo spelen we het heller, voor vullen ons waarin. Dat komt gewoon weg door onze muziek. Weer hebben zenden, dat keer dat al. We brengen stemming, dat keer dat al. Zit je gelukkig, dan zijn we niet. We maken spas en ook muziek. We hebben zenden, dat keer dat al. We brengen stemming, dat keer dat al. Zit je gelukkig, dan zijn we niet. We maken spas en ook muziek. Woe! Zieke zakken, zieke zakken. Zieke zakken, zieke zakken. Als je met ons met wil doen, ja dan word ik nu maar gewoon. Want samen zitten we met het en op zien kop. Dan spelen we nog heller, vervullen ons zo wie. En dat komt gewoon met door onze muziek. We hebben zenden, dat keer dat al. We brengen stemming, dat keer dat al. Zit je gelukkig, dan zijn we niet. We maken spas en ook muziek. We hebben zenden, dat keer dat al. We brengen stemming, dat keer dat al. Zit je gelukkig, dan zijn we niet. We maken spas en ook muziek. We hebben zenden, dat keer dat al. We brengen stemming, dat keer dat al. Zit je gelukkig, dan zijn we niet. We maken spas en ook muziek. We hebben zenden, dat keer dat al. We brengen stemming, dat keer dat al. Zit je gelukkig, dan zijn we niet. We maken spas en ook muziek. Dankjewel! Hey! Ja, we hebben er zeker zin in. De volgende artiest stond maar liefst 6 keer in de finale van het LVK. Dit jaar bracht hij een liedje Wat een prater samen met Ken en Robbie. Bjorn besticht het. Ja, ik heb het over Bjorn. Ik heb het over Bjorn van Berkel. Ja, goedenavond het gulpen. Hebben we er een beetje zin in? Jazeker, we zien die handjes weer gaan zwaaien. La la ja la la la. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Let's vote me hemels aan op school. Zeg, mag ik dit wat vragen? Ik vind de vaste oven kwijt. Er is niks van gelogen. Zijn knup die doen al dagen die. Mijn stem ganz heis geworden. En ik heb die muts verloren. Toen zei ik tegen. Kunnen we los in die handjes? Is ik de mens weer? Dit is de zijde die op de wagen.
de kapering. We gaan schoekelen, we gaan springen. Komt ie met vasteloven. Helpen. Houd in die handjes. We gaan richting de hemel zweven. En we gaan op ons drinken. Heel langzaamaan. Maar dit vasteloven 2027. Maar veel dat het gewoon is, gaan we springen. Hey! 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 Ik heb 100 gewaakt, te veel meer best voor. Maar nou zet ik alles op 10. De swing en de kleier, die liggen al klok. Ik fluit steeds weer die melodie. Want als een oven stijgt weer voor de deur. Maar ik open mijn leven kiekelijk. Helpen we goed zweven! Met vasteloven, zie mee weer wie jij. De muziek en de youth houden ons op de rij. Geloof me, we stonden 3 dagen aan rij. En mijn helemaal kan Limburg is hij. Al wij deden dit net als voetstikken door. We hopen nog lang niet te groot. Hey! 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 Oh! De weg tot ik rijd, weer veel te vroeg. Maak nu galerij, ik vervoer. Lucht in de kleier, al weet ik nog nu. De muts op de bodem op hoe. Wat te doen is, steeds dikjes de rang. Ja, deuren dit maar op de laag. Hulpen! Met vasteloven, zie mee weer wie jij. De muziek en de youth houden ons op de rij. Geloof me, stond 2 dagen aan rij. En mijn helemaal als Limburg is hij. Al wij deden is net als voetstikken door. We hopen nog lang niet te groot. Is er hier even stress, geweldsje en kres. Pak iedereen vast en zing mij gerust. Helpen kunt u! Met vasteloven, zie mee weer wie jij. De muziek en de youth houden ons op de rij. Geloof ik, we stonden 3 dagen rij. En een Nederland als Limburg is hij. Met vasteloven, zie mee weer wie jij. De muziek en de youth houden ons op de rij. Geloof ik, stond 3 dagen rij. En een Nederland als Limburg is hij. Met vasteloven, zie mee weer wie jij. De muziek en de youth houden ons op de rij. Geloof me, stond 3 dagen rij. En mijn Nederland als Limburg is hij. Al wij liggen is net als voetstikken door. We hopen nog lang niet te groot. Zo! En ik heb er 2 meegenomen. Want ja, dit jaar zijn we gestart met z'n drieën en hebben een liedje uitgebracht. Wat een proper. En wat wordt er geproot in Limburg? Ik kan alleen maar zeggen, helpen we gewoon nog een keer samen een feestje maken met Ken en Robbie. Hey, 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 hey. Dit is hoofd niet te bevatten, voor geen natuurlijk wat. Het is als veel duurt verstoord. En wat ik door mij mijnen, dat kunt dan door de einde. Dit is constant aan het woord. Als hij op zijn bromstoel zit, dan meent het dat hij alles weet.
zeker niet te temmen. Al dan mijn heet ga ik gewoon. Ik is dan net niet aan te wet. Die mijn tekst zee alles geeft. Wat hij de groter. Nee, die helpt hem maar op. Ik ben genoten. Al dan woelen het geren zet gesloten. Maar het tettert maar door de ganse dag. Wat hij dan doet komt. Al dan stelt het niks voor wie wij gebeten. Want wie blijven het toch, we kennen het toch. Maar wie huren het aan dan met bedrag. Zo, gij het even daar. Maar het moet best wel gezegd zien. Dat is een verhoogd en is de kloon met zien gewazel. Schiet de week als in de Wat eigen groter. Nee, die helpt er nog op. Ik in de motor. Al dan woelen het geren zet gesloten. Maar het tettert maar door de ganse dag. Wat hij dan doet komt. Al dan stelt het niks voor wie wij te beter. Want we grijpen het toch, we kennen het toch. Maar we huren het aan dan met bedrag. Zo, kijk het even daar. Wat een verrassing. Ken en Robbie hier samen met Bjorn bij ons op het podium. Ik heb me achter de schermen hier net eindelijk eens even in mijn eigen dialect kennen onderhouden met de volgende groep. Want deze mannen komen uit het prachtige Boches. Ja, en ze brengen ons niet zomaar geit. Ze brengen ons liefde, spas en muziek. Hij zijn voor u de Herringwieseren! Hallo Gulpen, wie is het dan ik? Laat ik eens aan de huren. Hey! Ho! Ho! Hey, hey, hey! Buren leven, buren leven, de moestig en de spas. Het vasteloven is dat alles wat ze jullie gast. Van alles ken je geuren, de wet die ken voor jou. Maar met leven spas en moestig niet elkaar al bestoren. Vasteloven, Karneval of wat mocht raseert. Wieder min Genese kunt da wirklich dosiert. Alleen is maar alleen, al deze Norse Jotting best. Met zusammen werd er Karneval een grandioos en fest. Buren leven, de moestig en de spas. Het vasteloven is dat alles wat ze jullie gast. Van alles ken je geuren, de wet die ken voor jou. Maar met leven spas en moestig niet elkaar al bestoren. Irgend jag proberen via ganz normal zu doen. Aber handen drücken, wenn ich zieht, das ist gewöhne so. Maar wenn sie ja da denkt mir, der Moos, die ist nur wohl. Ich will fast geloven vieren, het Fest von Freuden neu. Buren leven, de moestig en de spas. Het vasteloven is dat alles wat ze jullie gast. Van alles ken je geuren, de wet die ken voor jou. Maar met leven spas en moestig niet elkaar al bestoren.
de Musik in der Karneval bestond. Hey! Ja, geweldig, geweldig, geweldig. Wat een stimmung, hey! Jut, voor Junte, jo hier! Met durf te leven, believe nog van wel doen, hoor! Jullie voor Junte, bies je tellen, hoor, dat kunt het! 1, 2, 3, 4, ja la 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 la, ja la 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 la, ja la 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 la. Door ze leven, door ze dromen, door ze zien zoiets te weten. De gibt de Welt mit eigen ogen, da kent ze zien wie schön ze is. Kom onze vasten oven vieren, Königin wärst du op best. Want wij naar Vida Rocca, dat is ons allerschönste fest. La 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 la, ja la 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 la, la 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 la. Is de zwart of is de wies? De herringbieseren op het podium en die Nick vaste waarde in de vastelovenswereld. Paul en Leo, van harte welkom hier in Gulpen. Wat goed dat je er zit, Paul. Ja, leuk man. Dat is superleuk. Het is een beetje oudsvast ook. Gewoon ouderwetse vastelovensmuziek. Aandacht ervoor. Helemaal leuk. Super. Ja, want je zit intussen al 40 jaar samen, Leo. Wie is dat nu om dat zo lang vol te houden met de Paul? Ja, goed huwelijk natuurlijk. Als we toch stressen er eens een keer en dan we toch in het goed. En meer, het gaat drukker goed dan het niet goed. Oh, dat is goed natuurlijk. En dat houdt ze voor 40 jaar. Zo simpel is dat. Wie belangrijk is dat voor dich om op deze manier terug te gaan zo samen? Ja, een stuk van die leven, hoor. Dat ligt de ziel. Vastelovend. Wie is dat voor dich, Paul, om al zo lang samen liedjes te maken en op de bühne te staan? Ik ga het niet goed wat hij gezegd had, maar het zal ongetwijfeld niet kloppen. Maar ja, jongen, 40 jaar is een hoop mensenleven, hoor. En natuurlijk, ja, God vergat 40 jaar met op stap rond de vastelovensdienst. En dat brengt geen dingen met zich met. Zo wie normaal, hè. Mensen veel met die omgaan en zo. Maar buiten het seizoen laten we ons met houden. En dat helpt waarschijnlijk ook een beetje de magie in stand. Dus nou, nu is het sluit. Even. Ja, zeker. Ja. Nou, houvast is het echt definitief. We gaan op vakantie, gewoon niet op vakantie. We maken er echt van. Ja. Even omholen, dat is ook goed. Ik voel me nu ik zo tussen in staan een beetje als de pastoor de huwelijk nog eens kent vernieuwen. Met 40 jaar met een robijnen huwelijk is het tijd, vind ik, om de beloftes nog eens te vernieuwen. Dus Paul, ik vraag dich, numst dich derlei tot in vastelovens echtgenoot? Nee. Ja, Leo, wat doen we nu? Wat we doen dan? Ja. Nee, vastelovend vieren. Dat lijkt me goed. Zo is dat. Veel plezier, mannen. Zo meteen op de bühne. En op nog 40 jaar met ons samen. Dank u. De lekker en die vel en je leuzen wat de dees. Als de immer vasteloven en leven is een feest. Door ze leven, door ze dromen, door ze zien zoiets te wees. We kijken de welt met eigen ogen, dan kent ze zien wie schön ze is. Kom onze vasteloven vieren, Königin wärst du op best. Want wij dan Vida Rocca, dat is ons allerschönste fest. Want wij dan Vida Rocca, dat is ons allerschönste fest. Ja, wij dan Vida Rocca, dat is ons allerschönste fest. Hey! Dank je. Jo, weer van onze eigen schlager, van ons het Kalkrijk, van ons Bochus, het fundament. Vasteloven is veranderd en dat iedereen ziet. Dat kun omdat nog jaren, nu is hetzelfde niet. Toch
vasteloven. We mogen uit geboren, wie honger, ook nog al die jaren. Zolang wie hij je licht brennt, en zolang de muziek speelt, blijft nog vasteloven leven, dat is wat iedereen wil. Knuffig in de oren en hoopt dat een val was. Het fundament van vasteloven, blijft de vriendschap en de spat. Mogen de lunchje meer zien, want dat kan hier al jong. Bij je vasteloven vieren, geen vier net zo je nou. De remmen je dan los en met u geen ons erbij. En wij werken in de brouwerij. Want zolang wie hij je licht brengt en zolang de muziek speelt, blijft nog vasteloven leven. Dat is wat iedereen wil. Knuffig in de oren en hoopt dat een val was. Het fundament van vasteloven, blijft de vriendschap en de spat. Dus doe maar wat al wil, ons maakt ze niet meer jek. Hoe blozen van de toeren, dat had me niks weg. Het kunt zo wie het kunt, maar was de loven blijft bestaan. En dat deed ons jingen nog. Want zolang wie hij je licht brengt, en zolang de muziek speelt, blijft nog vasteloven leven. Dat is wat iedereen wil. Knuffig in de oren en hoopt dat een val was. Het fundament van vasteloven, blijft de vriendschap en de spat. Wist de vasteloven feest, dat moest we zelf al wissen, maar de orde lukt en nu, want dat fest werd jingen missen. Maar zolang wie hij je licht brengt en zolang de muziek speelt, blijft er vasteloven leven. Dat is wat iedereen wil. Knuffig in de oren en hoopt dat een val was. Het fundament van vasteloven, blijft de vriendschap en de spat. Het fundament van vasteloven, blijft de vriendschap en de spat. Hey, jongen, dankjewel. En dan moet je houden. Adieu. Dank je, Herring Biesteren. Dames en heren, onze allemansvriend uit Maastricht staat hier achter voor ons klaar. Vorige maand werd hij 80 en nog immer is hij in de bloei van zijn leven. Dames en heren, we gaan nog niet naar huis. Hier is voor u Frans Teunis. Langzaam keert de dag voorbij. Hoi, Galopé! En de avond valt. Gewoon. Als de avondklok sloeg, ja, dan wil ik een uurtje stappen groot. Tegen bewegen, doe! Even lekker uit te sleuren. Hey! Geen gezemmer en gezeuren. Even uit de maatschappij. Wie een vogeltje zo vrij. Die klokken! Als om de klokken nooit meer horen. Kom weer gezellig even door. De dag erop tot het niet meer. Verlagen weer te lang. Je handen! Gaan we niet naar huis.
ga nog niet naar huis. Voor mij geen zo douche. Hij is het daar die braak. Hij wordt de kachel lang gemaakt. Ho ho! Hier! Smeur het vreugde niet vandaan. Voor wie naar baas dan ik verklaar. Dat dan is zo al jarenlang. Wereld zonder een naam. Die klokken, als stond de klokken nog 2 uur. Kom weer gezellig even door. De dag daarop tot het niet meer. Helpen, verlagen weer te lang in bed. Je handen, ga er niet naar huis. Voor mij geen zo'n douche. Hij is het daar die raakt. Hij wordt de kachel lang gemaakt. Zingen, zingen, ga er niet naar huis. Voor mij geen zo'n douche. Hij is het daar die raakt. Hij wordt de kachel lang gemaakt. Die handen, ga er niet naar huis. Voor mij geen zo'n douche. Hij is het daar die raakt. Hij wordt de kachel lang gemaakt. Hij wordt de kachel lang gemaakt. Hij wordt de kachel lang gemaakt. Veel zin erin. Ik ga er met hem naar Oostenrijk. En ik hoef alleen maar te zingen. Holla die, oh. Let maar op. Gas! Ik ben in Oostenrijk geweest. Kocht me daar een lederhoze. Overal waren weer een goed feest. In Westendorf en Meijerhoven. Alle fieters vol met beer. Snaps en wurst, dat lust die keer. Appelskiën, ja orenlijn. De dag dan nog eens moe ik op aan de brein. Hey! Hola die, hola ho, vergonnen mee en geven. Hola die, hola ho, genieten van het leven. Hola die, hola ho, tot de morgensterren om de hemel stoom. En vergonnig ding nou goed, op de vullen de steek toe, zij is er lang nog niet gedaan. Zieke zakken, zieke zakken. Iedere jaar kom ik weer terug. Dan draag ik mijn lederhozen. Overal wordt een goed feest. In Westendorf en Meijerhoven. Alle fieters vol met beer. Snaps en wurst, dat lust die keer. Alle skiën, ja orenlijn. De dag dan morgen is hoe ik op aan de brein. Hola die, hola ho, vergonnen mee en geven. Hola die, hola ho, genieten van het leven. Hola die, hola ho, tot de morgensterren aan de hemel stoom. En vergonnig ding de hoed, want we willen de steekloes, zij is er lang nog niet gedaan. Zieke zakken, zieke zakken. Red ik hier. Hola die, hola ho, vergonnen mee en geven. Hola die, hola ho, genieten van het leven. Hola die, hola ho, tot de mannen
Dan lees je dat hebt, misschien bij jullie geen Uzi. Bij ons, hey Pieke, een kump. Zieke zakken, zieke zakken. Ja. Pikken in de buurt der band, zingen ballen niet de band. Moeten wezen kimmer niet, ballen niet hetzelfde niet. Met rekkie om de monika, de Polonaise en hopsasa. Ieder kind die melodie komt zingen met me. Helpen, die handen, zingen, zingen, zingen. Dankjewel, Frans! Oh, hij kent het nog altijd, hè. Frans Teunens, wat een feest hier op de Mert in Gulpen. Zometeen is het laatste deel van de grote Gulpener Vastelovensfinale. Onder andere met Andy en Roy en Spik en Span. Dus ga even plassen, pak de gaat lekkers en dan zie ik dich zo. Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Wheeler.
Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Wheeler. Welkom terug bij de grote Gulpener vastelovensfinale. En ik ben niet alleen, lekker jongens. Het is zo koud buiten. Ik heb Andy en Roy gevraagd om heel even alvast bij me te komen staan voordat ze de bühne op gaan. Ja. Met, ja, volgens mij wel een bijzonder vastelovenseizoen. Roy, wie heeft ze dat nou metgemaakt na die blessure? Ja, de laatste 2 weken ja, een beetje pijnlijk, maar het gaat steeds beter. Maar ik moest 6 weken rust nemen, dan ging dat over. Dus vanaf morgen voor 6 weken rust. Vanaf morgen ging het en dat had de dokter ook echt zo gezegd? Nou, ze zegt er van ongeveer 6 weken en dan is het over, maar met rust. Maar. Nou, die gaat dadelijk in, maar voor nu heb je nog een groot vastelovenseizoen gevierd. Ja, we hebben echt een geweldig seizoen gehad. Echt die, overal hoeveel kompen, dat liedje werd geweldig metgezongen. Dus we hebben echt genoten, echt oprecht. Het was echt een groot feest, ook op het LVK al. Maar Grub inderdaad door de ganse provincie. Ja, eigenlijk overgenomen hè? Ja, 100%, maar echt geweldig. Je gaat zo meteen rust pakken, maar niet een zwart gat in, toch? Nee, we gaan niet in een zwart gat vallen. De crisis in de primeur, namelijk over persoon dit jaar 11 jaar. En dat betekent dat we dus gaat moeten gaan organiseren. 17 mei gewoon weer in Valkenberg in het Openluchttheater een groot concert houden met een 10-koppige band en gastartiesten. En dat wordt echt heel vet. Nou, voor nu dus de vastelovend die gaan we zo afsluiten. Maar zie, gewoon nog weer. En we zijn nog terug in de lente, jongens. Oh, dan is het zo lekker warm. Daar heb ik nu al zin in. Tot dan. Je regelen een rieke prins en ook een adjudant. De elverrood van de verein is onze beste tron. We zullen nooit schet zagen, want de schreeuwsie is zo zwak. De boerenhand, hij boeren dus eenvoudig zo gemak. Ons heen zijn drukgewesje en voor hand in pokerfeest. En dat vlug ons bescheiden 11% op de entrees. We zijn de maffia van vasteloven. We ritselen en trieksen op bevel. We zijn de maffia van vasteloven. Want joemelen is ons verleenmodel. En Guido zingt de aardekum dan niet in de gezet. De gift van ons naar zelfgemak, de beets kom ik gewet. We zijn de maffia van vasteloven. En wir sind maf van carnaval. Door zwarte maan is ons domein met alles vuur het vest. Kanonnen met confetti, oude schwing en kronen, yes. Aangelengde limmena en schniets in ganse kist. En dan maar zagen dat het van de waan gevallen is. Voor rente op procenten, want vergeven vol krediet. Op wat er bij de andere anders stiek hangen blieft. We zijn de maffia van vasteloven. We ritselen en trieksen op bevel. We zijn de maffia van vasteloven. Want joemelen is ons verleenmodel. En Guido zingt de aardekum dan niet in de gezet. De gift van ons naar zelfgemak, de beets kom ik gewet. We zijn de maffia van vasteloven. En wir zijn maf van carnaval. Vier open jikker juryen met winst gegarandeerd. Ons penningen scheken, dus werd niemand gefouilleerd. Vier regelen ons seks gezongen, Hans en Hongarije. En grauwe dag geniet de Bertha Paulus een trofee. We zijn de maffia van vasteloven. We ritselen en trieksen op bevel. We zijn de maffia van vasteloven. Want joemelen is ons verdienmodel. En Guido zingt de aardekum dan niet in de gezet. De gift van ons naar zelfgemak, de beets kom ik gewet. We zijn de maffia van vasteloven. En wir zijn maf van carnaval. En wir zijn maf van carnaval.
Merci. Jawel, had er al een beetje gezoekeld u. Oh, hier. Ja, daar kennen we wat bij dan, hè. Maestro! Ja, we toch de missen van een schat. Ja, dat gevoel dat brengen we nu over. Hoe has het gehad, maar hoe ving ze het niet meer? En maandenlang has ze gezocht. Al woens ze wie voet, de wing blies dicht druk. Zo blies ze al Limburg verknocht. Het momme gezicht, verkleien verplicht. Toch ovend de zitting het bal. Met Frunagentier, het warmbad van Oostriek, der Breuzel en verstomme kaal. Dat had ik gemist. Dat had ik gemist. Met vallen en opstaan, niet stoppen met doorgaan, dat had ik gemist. Dat had ik gemist. Dat had ik gemist. Dat boete gewone, dat rood, geel en groene, wat carnaval is. De onzin tradities, door naar de regeert. Het gekke in schans normaal. De intolerance, 3 dagen met vakans. Een paar dagen een lossere moraal. Shower en shower, get jonger, get ouder. Ne bonte gekleurde doorheen. De optochtgenoten, dat Limburg te schroten. In vuurstelling zongen en tree. Dat had ik gemist. Dat had ik gemist. Met vallen en opstaan, niet stoppen met doorgaan, dat had ik gemist. Dat had ik gemist. Dat had ik gemist. Dat boete gewone, dat rood, geel en groene, wat carnaval is. Wat Don Firoza, wat Maros zo gek, wat is met die dag met ons los? Het pakt zich bij je, niks kilo's, oedee, en door is het toch een begos. Dat had ik gemist. Dat had ik gemist. Met vallen en opstaan, niet stoppen met de goal, dat had ik gemist. Dat had ik gemist. Ja! Dat had ik gemist. Dat boete gewone, dat rood, geel en groene, wat carnaval is. Dat had ik gemist. Dat had ik gemist. Dat boete gewone, dat rood, geel en groene, wat carnaval is. Dank u wel. Merci. Zit er hij heerlijk. Wagenboers. Ja. Just en het kennen goed. Hoppakee. Es thema vuur de wagen houden, vier een goed idee. Een dikke bullus van papier-maché. 4 hamerde en sjoesterde bis 3 uur in de nacht. Het woord allemaal groter en verschonder dan verwacht. 4 bouwden in het bloemenschuur gemaakt door Polen Frans. Maar wie het endelijk veerdig wordt, toen zag in Insterhand. Wat zag hij? Daar komen vermoeds van zijn leven met nog route. Dat kind vermoeds van zijn leven hoe te schuur. Daar komen vermoeds van zijn leven met nog route. Dat kind vermoeds van zijn leven door gemuur. In de boekel van het duien. En de nerven ram kapot. Daar komen vermoeds van zijn leven met nog route. 2 maal afgezet en op de kop.
4 handen eraan getrokken en met 11 man geduid. De waan wordt veel te goed gegruid. Wat handvuur was gevregeld, al dat duvel geprobeerd. Van al dat sjurgen is ons vrouw de waan verschangeleerd. 4 handgersens op lager, maar verkriegen het niet goed. Nu wel toch met de brandweer aan te op, toch het al goed. Ja! Daar komen vernoets van zijn leven met nog boete. Dat kind vernoets van zijn leven uit de schuur. Daar komen vernoets van zijn leven met nog boete. Dat kind vernoets van zijn leven door gemuur. In de poekel van het duien en de nervenram kapot. Daar komen vernoets van zijn leven met nog boete. 2 maal afgezegd en nog te kort. 4 handen met de deur gezegd en handen heng voor kwijten. 4 druimden van de eerste dienst en kennen 4 vergeten. Laguren! Daar komen vernoets van zijn leven met nog boete. Dat kind vernoets van zijn leven uit de schuur. Daar komen vernoets van zijn leven met nog boete. Dat kind vernoets van zijn leven door geduur. In de poekel van het duien en de nervenram kapot. Daar komen vernoets van zijn leven met nog boete. 2 maal afgezegd en nog te kort. 2 maal afgezegd en nog te kort. Dank u wel. Dames en heren, vorig jaar hebben heel veel lui de volgende artiest gemist. Dank u wel, heren. Dank u wel, heren. We hebben het over onze Belgische vrienden. Ze komen gans uit het buitenland. Groepies zijn er klaar voor Dom en Dul. Woppa! Jawohl! Ja! Guten Abend zusammen! Wie ist die Stimmung? Und uns singen wir alle mal zusammen! La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la. Das heißt, wenn man da zu jedes Jahr und Roma, lecker Pasta in Urin, Karneval ja nach, Limoncello ja klar, Pizza Mozzarella wunderbar, Kiebe Tomate, lecker Salate, nicht verjährte, dass sie auch noch backen. Wo nehmen die mit? Trinken die mit? Ne Grappa würde Papa in Bomisch. Und wenn wir hin noch stünd, da singen wir alle mit. Wer sind die Twinkling Italiener? Wer tanzen, lachen die ganze Nacht mit Duschen Profis. Twinkling Italiener, ein Leben lang mit ihr wird, mit den Gläsken Chianti. Doch Karneval ist immer so schön. Wer sind der Würfelsteller und geboren? Wer sind die Twinkling Italiener? Wer tanzen, lachen die ganze Nacht mit Duschen Profis. Twinkling Italiener, ein Leben lang mit ihr wird, mit den Gläsken Chianti. Doch Karneval ist immer so schön. Wer sind der Würfelsteller und geboren? Alles geht mir am Blues. Und gehen wir los. Und famos. Der ganze Nacht wird noch schön gewiert. Wer singet den Samen? En will Spaß machen. Neue Ecke-Team werden immer respektiert. Und wenn wir hin noch stünd, da singen wir alle mit. La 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 la.
so schön. Wer sind der Würfelstöllerin geboren? Wer sind die Neukling Italiener? Wer tanzt da die ganze Nacht mit Uschen Profis? Neukling Italiener, ein Leben lang mit ihr wird, mit der Gläske Chianti. Doch Karneval ist immer so schön. Wer sind der Würfelstöllerin geboren? Wer sind die Neukling Italiener? La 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 la. Jawohl! Für den Wahnsinn! Wo sind die Groupies? Hey! Hey! Stimmung! Oh, gut, aber! Kiegen sehen, Kiegen stop! Wer sind wer an da? Ich bin da! Kiegen sehen, Kiegen stop! Fantastisch Nummer! Hör die so alles ganze Jahr, wer jüngte des Abends spielen? Wer fangen an den Tanzen an, en oder geht nur die Singen? En noch einmal! Total Tato! Ich will schütten! Singen die Gruppen! Jubelig! Kiegen sehen, Kiegen stop! En noch ein Kier! Total Tato! Wahnsinn! Jawohl! Kiegen sehen, Kiegen stop! Kiegen sehen, Kiegen stop! Wer sind wer an da? Ich bin da, ihr Leckerchen! Kiegen sehen, Kiegen stop! Gölle Kiegen da! Kiegen und Groupies! Es ist unser das ganze Jahr, wer jüngte des Abends springen? Wer fangen an den Tanzen an, en oder geht nur die Singen? En noch einmal! Tatatato! Ich will schütten! Jubelig! Kiegen sehen, Kiegen stop! En noch ein Kier! Tatatato! Wahnsinn! Jawohl! Kiegen sehen, Kiegen stop! En Klatsche! Hey, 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 hey! Hey, jullie van het toch waanzin! Dit zijn allemaal die groepies! Dit zijn allemaal, dit zijn Fracchetti! Wat dan? Kiegen sehen, Kiegen stop! Wer sind wer an da? Ich bin da, von Dölle! Kiegen sehen, Kiegen stop! Dölle Kiegen da! Hallo die groepies! Het is ons alles ganze Jahr, wer jüngte des Abends springen? Wer fangen an den Tanzen an, en oder geht nur die Singen? En noch einmal! Tatatato! Ich will schütten! Noch heller! Kiegen sehen, Kiegen stop! En noch ein Kier! Tatatato! Stimmung! Jawohl! Kiegen sehen, Kiegen stop! Tom, Tom! Ja, Wahnsinn! Dürfen wir nur unsere Freunde alle mal schunkeln? Nenn dich Ehrenbeere! Entschunkelt! Nation beschunkelt! Super! War links noch erst! Es ist während Tiet, Domendel trägt Kostüme an. Oh, Kostüme! Wer sind denn nervös? Wer sind denn wer dran? Ist ein nervös Leckerchen? Marschieren herum, et geht nur mehr los. Ja, wer schunkle, war links noch rechts. Hey, nur alle mal zusammen! Wer hat Völte zusammen gelacht? In der Karneval geht vorbei. Ja, wer jecke, ja, wer schunkle, en Rupe Allah. Allah, Allah! Und der Gründe
Tradition, die verwirrt Leben lang. Wer Sünder auf Ruhe, wird gestur. Genau. Ja, da ist uns Glück, uns Gesundheit ist verrückt. Ja, wer schunkelt, war links noch rechts. Und alle mal zusammen. Der Mann wollte Sahne gelacht, in der Karnevals die Format. Ja, wer Jecke, ja, wer schunkelt, den rufe Allah, Allah, Allah. Und der Gründe wird gesagt, ich bin immer für euch parat. Ja, aus Freundschaft bliebe Leben lang. In Orben sind Spiel, will wer noch nicht juhe. Verbliebe noch he, en singe im Chor. Alle mal la la! La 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 la. Ich will dich hören! La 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 la. Singe! La la la. Schuppen en roepen Allah, Allah, Allah. Onder Gründe wird gesagt, ich bin immer für euch parat. Ja, uns Freundschaft bliebe Leben lang. Ja, uns Freundschaft bliebe Leben lang. Ja, uns Freundschaft bliebe Leben. Ja, en wat waren ze geweldig. Dom en Deel. Ja, en zo'n vastelavondsfinale. Hij op het Frans Kronenbergplein is natuurlijk niet compleet zonder een optreden van zijn zoon. Ja, en ondanks hun blessure houden ze een prachtige plek behold op het LVK. Een derde plek. En ik denk dat we daar als Gulpen ontzettend trots op mogen zien. Ik heb het natuurlijk over niemand minder dan Andy en Roy! Hallo Gulpen! Hallo Limburg! Hey jongens, we hebben immers metgenomen. Piet, kom maar. Piet, kom maar van de veuren. Want Piet is niet alleen voor Gulpen, maar Piet wordt ook de hoofdrolspeler in ons clip. En daar zijn we hem dankbaar voor. Voor het liedje Geboren om te leven! Ik word in kretjes gewoon en wist dat de geroets niet chiquers is dan dit. Dan dit. Ik word te klein, maar ik groeide door. Tot de dag aangebroken wordt. Voor mij. Voor mij. En zo, ik ben wie dit weer zijn geboren. Te leven in het zelfstof. Ik wil
telefoon naar voetentas, want we gaan met de lampjes zwaaien. Want hier in Gulpen zijn we allemaal bijeen. Gewoon een vastelavond te vieren. Een vastelavond dat viert ze samen met die vriend. Steek die lampjes maar op. Chic jongens. De avond wild, hier samen met vriend, dat is wat ons zwaar beveelt. En zo wie het zich werd, delen veel einde blik zonder woord. Vertelden het leven, ons leven en ons leid. Wie in een vriendschap, dat heel niks vergeet. Niet veel even, wauw, voor het leven met vriend. Als een dag ophield en de open veld, klinken veel met vol glazen, vieren het leven met wijn. Als een dag ophield en de open veld, treffen vreugde en ook al mooie zingen de stad. Lieve avond, zo hebben we het lang niet gehad. De weerschans ineens op de schouwer geklopt. Dreistig dan hem en heel zeven stopt. Dus verrast door degene, heb ze jarenlang niet gezien. De tijd ligt gevlogen, toch stijgt er nu stil. Hier samen met vriend, ja dat is al wat ik wil. Geniet maar van dit moment, want aan de oven komt straks weer het ei. Als de dag ophield en de oven veld, klinken veel met vol glazen, vieren het leven met wijn. Als de dag ophield en de oven veld, treffen vriend en ook al mooie zingen de stad. Lieve avond, zo hebben we het lang niet gehad. Al kameraden die treffen zich weer en weer zingen we terug. Hef nu het glas, geniet van Maris, want het ding vlucht zo snel voorbij. 3 dagen vastelavond, op binnen een gans seizoen vol, alleen maar samen gevierd met vriend. En hoe chic is het dan om hier af te sluiten in Gulpen. En niet alleen met de grote Gulpen op vastelavondsfinale, maar ook met u, want ook hier zit van ons allemaal vriend. Als de dag ophield en de oven veld, klinkt de weer met vol glazen, vieren we het leven met wijn. Als de dag ophield en de oven veld, treffen we en ook al mooie zingen de stad. Als de dag ophield. Jongens, dat is vriendschap, dat is geweldig om te zien. En we zijn helaas aangekomen aan ons laatste liedje. De laatste! Ik wil, ik wil, ik wil, ik wil. Hey, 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 hey. Gulpen, zingen, zakken, zingen, zakken. Ik wil de laatste zijn, die van het springen niet meer lopen kan. Die echt het allerlaatste liedje zingt, en die er bij is vanaf het begin. Ik wil de laatste zijn, die laatste bier op laatste flesje drinkt, en op de fiets het prins naar huis toe brengt, met hun s'nachts het Limburgs volkslied zingt. Laat niet de allerlaatste zijn.
lieden los. Een winnaar geeft nooit op. Met de eerste hond soms echt niet alles goed. Dus hol me nu maar in, ik zwijg goed. Ik wil de laatste zin, die van het springen niet meer lopen kind. Die echt het allerlaatste liedje zingt. En dit op wie is vanaf het begin. Ik wil de laatste zin, die laatste bier en laatste vetje drinkt. En op de fiets de bus naar huis toe brengt. Met hem s'nachts het Limburgs volkslied zingt. Loop mich de allerlaatste zin. Ik druim ervan, het laat mich niet meer los. Vanaf dat vastelovend is begos. Iedereen bezwingt er eindelijk aan. Dan huurt Gans Limburg nog steeds niet aan. Ik wil de laatste zin, die van het springen niet meer lopen kind. Die echt het allerlaatste liedje zingt. En dit op wie is vanaf het begin. Ik wil de laatste zin, die laatste bier en laatste vetje drinkt. En op de fiets de bus naar huis toe brengt. Met hem s'nachts het Limburgs volkslied zingt. Laat mich de allerlaatste zin. De vastelovend wil ik het record. Dit jaar, dat ik de allerlaatste word. Ik wil de laatste zin. Die van het springen niet meer lopen kind. Die echt het allerlaatste liedje zingt. En dit op wie is vanaf het begin. Ik wil de laatste zin. De laatste bier en laatste vetje drinkt. En op de fiets de bus naar huis toe brengt. Met hem het s'nachts het Limburgs volkslied zingt. Laat mich de allerlaatste zin. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Laat mich de laatste zin. Dank je. Dames en heren, met de vastelovend loopt voor allemaal wel eens uit de moot. En dat geldt ook voor mij. Maar dat geldt ook voor de volgende artiesten. Men noemt ze gerust ook vastelovens virtuoos. Want met dat liedje holden ze de 6e plaats op het LVK. Dames en heren, we gaan nu met z'n allen uit de moot. Hey! Hallo allemaal! Zing je mij? Met 1, 2, 3, 4. Met z'n hoor ik met die dag mijn zin. Geen café is beter toch dan dit. Ja. Maar als ik het controleer, moet ik ergens anders heen. That's
dames en heren. Wie hebben begrepen dat we ook dat liedje van het LVK van dit jaar mogen zingen? He? Zing hier alsjeblieft allemaal mee met de vaste lovers virtuoos. Kijk hier. Begin maar. Ja, begin. Zinstig en super schoon dan neven, bussen rundjes aan het geven, brengt stikste mee in de tent. Vul enke vevel onbekende, als die vaste lovers vinden, met een joek zit goed de mond gevuld talent. En trap ze wie daar op het geef maar gaspedaal, is die pekske magistraal. En het scheren was zo geniaal, dan lukt hij de ganse zaal. Ik missen, de vaste lovers, virtuoos, die is daar de beste, altijd de laatste, nog een het zeker wijteloos. De kampioen in de henne oversloot, en de derde in maar niet naar hoes toe gaan, want dit gijs eindeloos. Is grandioos! En straks nu goed gepost, de vaste lovers, virtuoos. Dat ging fantastisch. Compliment. Nummer 2. Zet hem op. Is dit de koning van het klinken en de Rembrandt van het schminken? Zien die Jonko-moves briljant. Zing steeg naar door op de wc. Beste morgen ook weer eens. Zij zullen sloetings zien en ik wel blijven stand. En trap ze wie daarop het geef maar gas pedaal. Is die backstream magistraal. En schillen maar zo, geniaal. Dan lukt hij de ganse zaal. Dames en heren, we gaan weer. Kijk dan door eerste, het kost niet missen. De vaste lovers, virtuoos, die is daar de beste. Altijd de laatste, nog een het zeker wijteloos. De kampioen in de gende oversloot. En verdette in maar niet naar hoes toe gaan, want dit gijs eindeloos. Is grandioos. En straks nu doet gepost de vaste lovers, virtuoos. We zien geboren met een vaste loverschap. En dus gemak voor de joeks en voor de jen. Kiek nou eens rond in elke vee op ieder plein. Stop alle nog niet goed gepost, de vaste lovers, virtuoze. Allemaal ben jij. De laatste keer nu. Kijk dan door eerste, het kost niet missen. De vaste lovers, virtuoos, die is daar de beste. Altijd de laatste, nog een het zeker wijteloos. De kampioen in de genne oversloot. En verdette in maar niet naar hoes toe gaan, want dit gijs eindeloos. Is grandioos. En straks nu goed gepost, de vaste lovers, virtuoos, want dit gijs eindeloos. Is grandioos. En straks nu goed gepost, de vaste lovers, virtuoos. Hier, buiging. Wow, gezellig. Nou Bart, luister de laatste nog even aankondigen. Zal ik dat even doen? Dames en heren, we hebben altijd een hele hoop energie in ons lied. Heb je dit in de gaten? Maar doen we even rustig. En zingen we een liedje van de vrijbuiters, dames en heren. Bart, zet zingen in, jong. Succes. Bloem in het gras, geeft die kleuren in bloed. Wie zit zulke dikkers in het morgenroer? Wie spleuyende liedjes, die hertje ontspringen. Zingen de vogel ook niet te zingen. Overal leed geluk verborgen, want er is weer een nieuwe morgen. Wat een dag op meegemaakt, al van bloemen ik hou van vandaag. Het volgende couplet begint weer met bloem in het gras. Oké. Dan zet hem op. Bloem in het gras, ja de lachste misblief. De wees in de zon
In dat mensken is wie s'avonds het schema en sterren doordringen. Is leeflijk het ruimen, de morgen ons brengen. Brengen, overal leed geluk voor morgen. Want er is weer een nieuwe morgen. Wat in dag op liggen maar, kan van bloemen ik houd van vandaag. Oké, de laatste keer, nou weer te stil gaan ze van. Dit gaat gewoon lekker, dat is het goed. Bloem in het gras, als de molligheid verdwijnen, het dauw gaat verdampen, het zonnetje gaat schijnen. Een hertje breekt open, de stijs weer te strolen. Ik wil weg niet plukken, ik kom dich niet holen. Overal leek geluk voor morgen, want er is weer een nieuwe morgen. Wat in dag op liggen maar, al van bloemen ik hou van vandaag. Overal leek geluk voor morgen, want er is weer een nieuwe morgen. Wat in dag op liggen maar, al van bloemen ik hou van vandaag. Ga nog een laatste keer. Ik hou van bloemen, ik hou van vandaag. Dankjewel. Vasteloven in Limburg. Hoi! Dankjewel, Oetemaat. Ja, en ze worden hartstikke in de maat natuurlijk. Hé, we zijn niet daarachter. Hé, Nel, wist je er ook bij? Ja, wat heb ze een heerlijk tijgervelletje aanschat. Ja, oh, nou, het wordt tijd om de laatste artiest aan te gaan kondigen. Ja, en deze artiesten, die hebben eigenlijk helemaal geen aankondiging meer nodig. Want deze artiesten, die kan voor beter gewoon met het ganse plein gaan aankondigen. Ik heb het natuurlijk over ons vriend tot de allerlaatste rung. Ik heb het over Spek en Span! Hey, die handje nog in. De rechterhandje nog in. De rechterhandje nog in. En we gaan zwangen. Ja la la la, ja la la la, ja la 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 la. Ja goed. De zon is in het zuur, Spek en Span is weer op stap. Het wordt een beetje duur, zo'n dag is veel te krap. Maar Herne houdt hem zusteren, nee, nergens is het mis. Omdat zonders in het zuur, een mevrouw Luzetting is. 1, 2, 3. En daar is Nel, in dat tegenval. Het zuidje hoe een struitje, maar vanmiddag geeft ze los. Het juist een Nel, jojo, dat wist het wel. Als nou weer op het Hovelclub is carnaval begoed. Ze stuit aan in de roos met haar hakken allebei. Club Roosavond, chicken zakken, hey, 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 nou. Vliegen zal en snel, voor elke was de loop is gek een beetje zo. Die handen logen, die handen logen. Ja la la la, ja la la la, ja la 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 la. Zingen. Ja la la la, ja la la la, ja la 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 la. Dat één idee. Een Roemcafé, wordt zo'n 150 dames duchtig los in gang. Muziekblad, dan met z'n dans. Zet nou 4 minuten samen op de tafelschool. En de eerste kenste rol. De allersnelste kant is nou. En daar is nou. In het tegenval. Het zuidje goede struitje, maar vanmiddag geeft ze los. En juist en nou, jojo, dan wetst het wel. Als nou weer op het Hovelclub is carnaval begost. Ze steunt daar in de roos met haar hakken allebei. Op Roosavond, chicken zakken, hey, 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 nou. Vliegen zal en snel, voor elke was de loop is gek een beetje zo nou. We gaan zoekelen. Straks de Heinz en Meugen klap, muziek is gestopt. En
alles van de toverstad, de gummiberen op. Wil Nel nog lang niet hevens, want Nel is vrijgezel. En de ober het Michel uit Leug, Eikberen. Helpen die handen lokken, die handen lokken. Ja, hey, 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 ja, hey, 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 ja, la, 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 la. We gaan zingen. Ja, la, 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 ja, la, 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 ja, la, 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 la. 1, 2, 3. En dat is nou in het tegenval. Het stuitje moet een struitje, maar vanmiddag geeft ze los. Het is de nou. Jojo, dan wetst het wel. Als nou weer op het hoofd komt, is carnaval begos. Ze stuit daar in de bos met haar hakken alle mee. We proost af het ziekenzakken. Hey, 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 nou. Vliegen zaal en snel. Waar elke was de loop is gek, een beetje zo wie nou. Waar elke was de loop is gek, een beetje zo wie nou. Goedenavond, Charles. Heerlijk. Chic om erin te zijn. Samen. Bij ons vriend. Tot de allerlaatste rust. Schelpen. Ik wil hier direct horen zingen. Zullen we zingen? Ja. Waanzinnig. Er zijn 100.000 dingen. Zeg maar. Wat was de loven in de jaar? Maar één ding wil ik zeggen. Wat is nooit zonder het gemaakt? Wat zal ik voor een leven vegen? En die vaken zo, dat zit niet waar. Aan deze hoofd is gebleken aan de teken. Vreugd tot de allerlaatste. De rechterhandje nog in, de rechterhandje. Dus heb ik glaas op de oven, vanavond en vanaf. Want het is een vaste loven, en als we ergens van vriendschap Links, rechts, links. Er zijn maar 100.000 zinnen, we verblieven kampioenen van de nacht. Dus, ik doe een rui voor mijn vriend en mijn vriendinnen om te beginnen. Zwaar aan je lokken, zwaar aan je lokken. En dat vertrouwens op de avond, vanavond en vanaf. Want is het met de vaste avond, en was van ergens van vriendschap gebracht. En alles wat ik gewoon zeg, heb ik met 5 woord gezegd. We zijn vriend tot de allerlaatste run. Dus op het gras op de avond, vanavond en vanaf. Ik ga voor 100.000 keer en nog meer, telkens weer. Op zo'n avond, lieve avond, gewoon. En van 736.000 jaar, eerlijk waar, lukt nog dit nummer. Die handje er nog in, die handje er nog in. Schalpen, we gaan zingen. En weer ja. Dus heb ik glaas op de avond, vanavond en vanaf. Want het is een vaste avond, en was van ergens van vriendschap gebracht. Laat die lazen maar lullen, laat de fase maar vullen. We zijn vriend tot de allerlaatste run. Dus op het glas op de avond, vanavond en vanaf. En laat mij nog even deze avond beleven. Met mijn vriend tot de allerlaatste run. Laatste keer. Dus op het glas op de avond, vanavond en vanaf. Schalpen, dit wordt geweldig. Dankjewel. Maar, we doen er nog één. En we gaan zingen. We gaan zingen. Ja. Natuurlijk niet.
zeggen terug de winnaar van 2 jaar geleden. Vastenacht, daar gaan we er. We gaan sjoekelen, sjoekelen, sjoekelen. En we beginnen links. Rechts, links, rechts, links, rechts. Es is gewoon genoeg alweer, het zie je carnaval. De dag is nog zo lang, door de straten schalt. Du denkst het wordt nooit beter, maar die hart werd bescheid. Die hart vult wat vannacht weer, kom ik heen. Helpen weer gewoon sjoekelen! En het is gewoon genoeg of die aan de lampjes aangegaan. De folie van de Joekskapel op het tafel staan. In de ene je pilsje, in de andere de prins. Ik heb nu al veel compassie met de mens. Want deze nacht is net op gang. En Limburgse nachten zijn lang. Oh wat een nacht, oh wat een nacht. Zou nooit gedacht dat iedereen ons zo verschieden. Zo komt de zon weer niet verdwenen. En het blijft ons lang. Hiep hiep alater, vaste lopen, vaste nacht. Nog in die handen nog in. Ja, la la la, ja la la la. Ja la la la, ja la la la. Ja la la la, ja la la la. Ja la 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 la. Het is 11:12, de stad van Vastenacht. Begint vandaag vanzelf met een lege zwarte kracht. De brief gaat door de tafel, ook de Joekskapel gaat plat. Ze hebben al de juiste toortjes zat. Ja, deze nacht is gewoon op gang. Door de vuren! En Limburgse nachten zijn lang. Oh, wat een nacht. Oh, wat een nacht. Zou nooit gedacht dat iedereen ons zo verschieden. Zo gauw de zon weer heeft verdwenen. En het leven ons lang. Die diep maar later vastgelopen, vaste nacht. Ja, vaste nacht. Ja, dit hou is nooit verwacht. Dat verhield een hemel horen. Als tot boven zakken stromen. 2, 3, kwart voor weer. Nee, dank je man. Ik hoor het niet meer. Deze jongen, daar geeft nog heel veel. Goeienacht. Zakken, zakken, zakken. Ook als deze kant aan zakken. De nacht nou vaste nacht. Ook aan de Ik kant. moet nu eigenlijk opstaan, maar ik zak niet meer de kracht. Du denkst het wordt nooit beter, maar die hart werd bescheid. Zakken, zakken. Die hart vult wat vannacht weer, kom ik heen. Zingen. Oh, wat een nacht. Schopen. Oh, wat een nacht. Zou nooit gedacht dat hier de hemel zo verschenen. Oh, wat een nacht. Oh, wat een nacht. Zou nooit gedacht dat hier de hemel zo verschenen. Zo gauw de zon weer heeft verdwenen. En het leven ons lang. Ik liep maar achter vastgelopen, vaste nacht. Ik liep maar achter vastgelopen, vaste nacht. Ik liep maar achter vastgelopen, vaste nacht. Die hemden. Ja la la la, ja la la. Zingen, zingen. Ja la la la, ja la la. Zingen, zingen. Ja la la la, ja la la. Ja la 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 la. Schopen, je wordt geweldig. Dit was weer eens wat, dankjewel. Hey! Jo, dames en heren, aan de prachtige vastenacht gaat nu echt een einde komen. En we willen dat allemaal niet. Helaas, maar dat maskerie, dat zal helaas toch echt in de ton gaan zakken. Niek, Jo, Spik en Span, mag ik vragen rustig bij de ton te gaan staan. Ja, misschien kunt u dadelijk de deksel er even vanaf gaan halen. Ja, Om dit samen met die mag mannen te doen. rustig het masker optillen. Zo, dan gaan we de ton ontdoen van zijn We gaan het deksel. wel heel rustig doen. Ja, Wat want voor- met het laten zakken
van dit masker komt vasteloven natuurlijk wel echt een beetje tot zijn einde. En dat willen we absoluut niet. Dus wie langzamer dat masker nu in die ton gaat, wie langer weer nog kunnen genieten van deze vastelovend. Dus doe het lekker rustig aan, precies. Want de stemming is er nog gezellig hier. Dat dacht ik toch. Ja, en heel langzaam gaat dat masker toch in die ton. En wat heeft Limburg gevierd die afgelopen dagen? Dat kennen ze echt nergens anders dan hier bij ons. Dankjewel ook aan iedereen die vandaag met ons hier op dit plein gevierd had. Want zonder u wordt dit nooit mogelijk. En natuurlijk ook bedankt aan iedereen die dit mogelijk gemaakt had. En aan alle jullie die toes metgekeken hebben via alleen naar deze grote Gulpener vastelovensfinale. Ja, en heel langzaam gaan we dan toch afscheid nemen. Ja, van onze kloon. Langzaam verdwijnt hij in die ton. En dan moet we toch afscheid gaan nemen van deze prachtige dag. Ja. Doch die lichtstaven nog één keer de log in. Want we gaan natuurlijk niet zomaar afscheid van u nemen. Want er rest nog één ding. En dat is dat we het volgende nog tegen u moeten gaan zeggen. Leef Gulpen! Tot volgend jaar! Dat wordt hem dan, de grote Gulpener vastelovensfinale. Dankjewel voor het kijken. Heb ze nu toch niet genoeg van die vastelovend? Dan is morgen om 2 uur nog het Heringbetenconcert te volgen bij L1. Schöne avond nog en tot volgend jaar. Het is dinsdagavond, het wordt vastelovend, de chicste wat ik ooit heb beleefd. Tot prins uit verkoren, dat wou ik al jaren, gaat mij een ruim nog geleefd. En door die storm met mijn vriend, met mijn vrouw, is er hier nog een stukje wat ik verlezen wou. Zo'n 2 maanden geleden naar de zalige regen vol spanning achter het oog. Mijn scepter gevat en een pakje opgezet, eerste blad van mijn prinsenboek. Verhalen die komen, mijn boek valde snel, met een laatste gedichtje op dit laatste vel. Gulpen, tot volgend jaar. De vastelovend is gedaan, tot volgend jaar. Ja, deze prins leert stillen trouw, tot volgend jaar. Dan sta ik hier weer zomerfeer. Maar het is wat het is, ik weet nu wat ik wist. Ik heb de vastelovend jaar, tot volgend jaar. Van de optocht genoten, wie de tocht door de straten met stralende lui langs de kant. En ik hoor op de wagen, wie op hen rondgedragen als prins van mijn Limburgse land. En hoe ik die storm met mijn vrouw, met mijn vriend, wil ik eigenlijk doorgaan, nog één laatste ruim. Gulpen, snel in de haren, we gaan zoeken! Tot volgend jaar. De vastelovend is gedaan, tot volgend jaar. Ja, deze prins leert stillen trouw, tot volgend jaar. Dan sta ik hier weer zonder vrede. Maar het is wat het is, ik weet nu wat ik mis. Ik heb de vastelovend jaar, tot volgend jaar. Dag trone treuten, dikke droom, tot volgend jaar. Dan heb ik geen medailles op, tot volgend jaar. Dan sta ik hier weer zonder vrede. Maar het is wat het is, ik weet nu wat ik mis. Ik heb de vastelovend jaar, tot volgend jaar. De
gesloten, mijn oog is gesloten, mijn pak kijkt terug in de kas. Maar wat wordt het toch zwaar, en wat wordt het toch chic, die gedachte, die houd ik vast. Helpen die heinzelmelogen, die heinzelmelogen! En zingen! Tot volgend jaar, dan sta ik niet meer zonnevrij. Maar het is wat het is, ik weet nu wat ik mis. Ik heb de vasteloven gij, tot volgend jaar. Geweldig helpen, tot volgend jaar! Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Wheeler.